Er zijn verschillende soorten algoritmes. Er zijn algoritmes die eigenlijk heel mechanisch werken. Die gewoon kijken of de koersen in de afgelopen minuten of iets dergelijks gestegen of gedaald zijn. En proberen daar dan die te extrapoleren. Dus met de bewegingen mee te gaan of er juist tegen in te gaan. Dat is net welk algoritme je hebt. Er zijn ook meer algoritmen die wat meer op nieuws reageren. Dus die scannen bijvoorbeeld nieuwsitems in de pers of op elektronische nieuwsbulletins als Reuters en Bloomberg. En die proberen aan de hand van die nieuws items een handelsstrategie te construeren. De flash crash van mei 2010 is eigenlijk geen goed voorbeeld van de rol van computers op de beurs. De oorzaak van die flash crash, waarin Amerikaanse beurzen in korte tijd meer dan 9% daalden en daarna even snel weer terugkwamen, was eigenlijk gelegen in de menselijke fout. Er was een handelaar die een hele grote verkooporder had gegeven en niet goed had opgelet dat de beurzen op dat moment die grote order niet aankonden. Dus dat was de reden van de grote koersdaling. Computeralgoritmen hebben daar deels aan bijgedragen, doordat ze op die ontwikkeling reageerden en gingen verkopen. Sommige zeg momentumstrategieën die met de koersbewegingen mee proberen te gaan, dat die in zo'n flash crash snel ook dezelfde soort orders gaan geven. Aan de andere kant heb je ook veel algoritmes die er precies tegen ingaan en juist op dat moment nieuwe orders in, nieuwe verkooporders inleggen, dus dat, of nieuwe kooporders in dit geval inleggen. Dus dat werkt het juist weer tegen. Dus dat hangt heel erg van de algoritmes af, hoe die reageren. Wat denk ik wel belangrijk is, is dat dat soort algoritmes hebben altijd al bestaan. Alleen tegenwoordig zijn ze veel sneller. Door de technologische ontwikkelingen, zowel op de beurs zelf als van de handelaren, gebeurt het allemaal in veel kortere tijd dan vroeger het geval was. De technologische ontwikkeling op de beurzen is heel hard gegaan. Wat je vroeger zag vaak op tv met een hele vloer vol met schreeuwende mannen met kleurige jasjes aan, dat bestaat al jaren niet meer. De hele handel op de beurs vindt elektronisch plaats. Eigenlijk net als internetbankier. Je geeft zelf een order en de computers van de bank verwerken die order. Op de beurs gaat het eigenlijk precies hetzelfde. Jij geeft een order en die wordt volledig elektronisch verwerkt. En dat gaat heel snel. Dat is echt een kwestie van milliseconden of iets dergelijks. Dat soort snelheden moet je aan denken. Dat heeft grote voordelen gehad. De beurshandel is er sneller door geworden. Ook veel transparanter. Omdat iedereen nu via die computers het hele orderboek kan zien. Of althans een groot deel van het orderboek kan zien. En het is er ook veel goedkoper door geworden. Dus uitvoeringskosten van de beurs zijn ook veel lager dan ze zelfs 5 of 10 jaar geleden waren. Er zijn zelfs concurrerende beurzen gekomen. Vroeger kon je alleen op Euronext handelen. De laatste 2, 3 jaar is er door allerlei deregulering zijn er concurrerende beurzen gekomen waar met name institutionele beleggers gebruik van maken. En die werken allemaal met dat soort elektronische handelssystemen die dus heel snel grote aantallen orders kunnen verwerken. En het spelletje is nu een beetje, of de race is wie de beste computers heeft, de snelste algoritme en wie het snelste de orders naar de beurs kan sturen. Sommige beurzen laten dus ook wat heet co-locatie toe, dus dat de beurzen van de handelshuizen eigenlijk in dezelfde plaats staan, dezelfde fysieke locatie als de computers van de beurzen of daar heel dichtbij, zodat de orders nog sneller kunnen worden doorgegeven. In principe is het gebruiken van dat soort algoritmes en het reageren op bewegingen in de markt en het gebruiken van informatie is eigenlijk alleen maar goed. Dat maakt de beurs zeg maar efficiënter en sneller, waardoor die sneller op nieuws kan reageren. Wat wel enige aandacht behoeft is om te kijken of het spelletje niet alleen maar voor de grote jongens toegankelijk wordt. Als je echt zulke dure computers, snelle computers en een batterij aan dure programmeurs en financiële specialisten nodig hebt, kan het zijn dat de markt of de voor een groot deel beheerst gaat worden door een zeer klein aantal traders, waardoor je een soort ongewenste monopolievorming zou kunnen krijgen. Dat lijkt nu nog niet helemaal het geval, maar het is wel een ontwikkeling die door de toezichthouders in de gaten wordt gehouden. Om te kijken hoe ver moet je nou gaan in die race en hoeveel moet je toelaten in dat soort, moet je daar geen grenzen aan stellen. Nu is dat nog niet echt het geval, maar dat is wel iets wat aandacht behoeft.